Kist op deze clip en op die van Siep stemmen op clipka.nl. En de clip met de minste stem die gaat vanzelfs terug. Ze weer juist Joen nog in De Wereld Draait Door. En Joen zit ze bij ons in Clipka Plus. Ik ga het door Nienke Laverman. Ze komt deze week met een nieuwe cd en ze zal het theater zien. Uw speciale verslaghouder Sietse Pruksma die filmen voor u in Engeland en IJsland. Nienke reizigt together met Sietse Pruksma en Wart Veenstra naar IJsland. De man die het Björk mixt had, mixt een paar nummers voor de cd van Nienke. Nienke is wel benieuwd hoe hij werkt met Björk. Most of the work was done with the sessions were not very long. No. But her process was very long. So because it's the whole writing process. Yeah. And maybe it's not that long, when you think about it, because but the whole time it's just developing. So. Ja. Ik maak eerst altijd eigenlijk de voorstelling en daarna namen we dan de cd op. Maar dit keer wil ik het omdraaien. Het is wel een behoorlijke orenplaat, denk ik dan. Nou ja, voor een deel wel een behoorlijke orenplaat als wat ik je voor dienen heb. De inspiratie voor de cd en theatertour Nomade had ze op die in Mongolië. Ik wil vooral naar Mongolië ik wil weten wat voor leven er achter dat nomade bestaan zit. Omdat ik daar een soort metafoor in zie voor dit programma gaat van mij hield iets jezelf dwingen om naar je uitdagingen om te gaan. Dus hield het oude wat je dan kennen weer achter te laten en het onbekende in te gaan. Dus eigenlijk steeds ontdekker wezen willen. Je moet een soort stroom weer op gang brengen als je iets maakt. En sommige mensen kennen dat gewoon thuis. En ik wil dan altijd even los van thuis en alles wat normaal is. Even een beetje los van je automatische piloot. Of zo. Thuis, dat associeer ik maar, mailtjes en dit en dat. En dat is gewoon een soort, net een goede concentratie om iets te maken. Ik beschouw mezelf totaal net als een componist of zo. Ja, dat komt natuurlijk omdat je die bagage net hebt, je speelt net goed instrument. Dus bij mij begint het altijd bij tekst. Dus ik hier in eerste instantie, ik ben gewoon componisten vregen, ja, dan maar werk hier om dan op die teksten muziek te maken. Maar toen kwam ik wel achter van ik wil eigenlijk iets specifieks, dat kon ik helemaal net van oren vregen. Want ik ging dan iets maken en dan wie het heel goed. Maar dan Wolf zei van, ik dacht van ik bedoel wat oors. Ik dacht, ja, dan maak ik nou zelf. Dus dan maak ik gewoon plink, plonk, plang en dan het wordt het wat langer, maar dan uit aan de kamer dus wel wat uit. De rare percussieloeden van Sietse. En die had Maarten dan weer bewerken en daarin zet. Een mix van elektronische geluiden en slagwerk is er. Ze zitten in Londen met de man die de Beatles master had. En het gaat over een bepaald effect om het lood breder klinken te laten. En Wart vreeg het vol of net broeken aan Tim Young. I was thinking maybe it could be useful here, but you don't think so? No, it's too well recorded. Kijk. Dat staat op band. It's too good a singer. Yeah, it's too good a singer. It's too good a singer. It's on tape. It's more like this. Ik hoop dat er wel wat publiek bij komt in de zin van dat het is meer die elektronica kant en misschien dat er nou ik zou het heel leuk vinden wat meer publiek van mijn eigen leeftijd erbij te krijgen. Dat is er ik wel, maar het is natuurlijk omdat we begonnen met een gedichten van Slauerhoff heb ik wat een ouder en theaterpubliek. Maar ik zou het leuk vinden dat er wat een verschoning plak vindt, zeg maar. Dat we met deze muziek meer festivals dwang kunnen.